Wiels er in een stad als Ljouwt om het raak gebouwd wordt, like als hier in de naaie Wenwijk de Zuidlanden, staan de meeste dorpen op slot. Burgemeester Beelker van Kallemeloon zocht het ook in zijn eigen gemeente en is benauwd voor scheefgroei. In Ljouwt wordt nog gebouwd op basis van beleid van dat Sienelien inzetten is. Dat is net goed, want de tijd is totaal oors. Dus je moet ook in Kallemeloon, ook in Achtkarspelen, weet wat ik maar hoe heb, bouwen voor de toekomst. Als hier minder zou worden gebouwd, dan kunnen wij niet meer bouwen voor de burgers die in Leeuwarden werken. Meer dan de helft van de mensen in Leeuwarden die werkt, komt van buiten. Een aantal willen hier wonen. We gaan mensen toch niet met een stok terugjagen naar een ander gebied. De legering van het platteland is een proces dat al langer gaande is, maar alle gevolgen voor de verschillings daar. Dat komt door de krimp en de vergrijzing wat er heel tijd weer roepen. Maar nevens Beelker is er helemaal geen sprake van krimp, zolang de Nederlandse bevolking nog heel tijd groeit. De binnenboppen dat genoeg geloeren van bigelijk status die het wel in Kalm blijven willen, maar net een hoe ze in haar een prijsklasse vinden kennen. De jongeren, dat zeggen wij heel duidelijk, die vertrekken naar elders. Dus bij ons is de krimp eigenlijk net dat er minder ben geboren worden. Maar de krimp is eigenlijk bij ons dat er meer mensen vertrekken dan dat er binnenkomen. En dat is nooit goed. Dus die willen je wel winnen, maar die kun je niet winnen. De discussie is meer, hoe zorgen we dat de leefbaarheid in Friesland beter blijft, in stad en platteland. Dat mensen niet hoeven weg te trekken naar de Randstad en naar Groningen of Zwolle, want daar zit de grote concurrentie of de bedreiging. De bedreiging zit niet tussen stad en platteland in Friesland, maar met de buitenwereld. De verantwoordelijk deputaire wie het net bereikbaar voor commentaar.